Meneer Van der Put. Dank u, meneer de voorzitter, meneer de premier. Wat al lang werd verwacht is ook gebeurd. De VS heeft een officiële aanvraag aan België gericht om de strijd tegen IS te intensifiëren en ook uit te breiden naar Syrië. We hebben hier in het halfrond in 2014 ook over een gelijksoortige vraag gedebatteerd en goedgekeurd. Dat was een vraag van Irak om hen op hun grondgebied te gaan helpen. Dat was ook een debat gebaseerd op een internationale juridische grond. We moeten goed nadenken over deze nieuwe vraag van de VS. We mogen niet zomaar ons in een buitenlands avontuur wagen zonder een duidelijk politiek plan te hebben voor Syrië. Het gaat niet zomaar om het aanpassen van de actieradius van onze F-16's in de regio. Nee, het gaat om een gewichtige beslissing waarbij de vraag moet worden gesteld naar de randvoorwaarden. De situatie in Syrië, het is al gezegd door collega's, is oneindig veel complexer dan deze in Irak. Verschillende grootmachten zijn er tegelijkertijd aanwezig, in actie. De Syrische regering heeft ons niet gevraagd, het is de VS die ons vraagt. En IS verschuilt zich onder de lokale bevolking en gebruikt hen eigenlijk als menselijk schild tegen de wapens. Daarom lijkt mij dat bepaalde voorwaarden moeten worden onderzocht. Het respect voor het humanitair recht. Over welk gebied gaat het? Gaat het enkel over Oost-Syrië waar IS aanwezig is? Welk is het politiek plan, de politieke toekomst voor Syrië? En ondertussen moeten we maximaal inzetten op de diplomatie, op de onderhandelingen in Genève. Meneer de premier, we weten dat dit een regeringsbeslissing is, maar voor onze partij is het belangrijk dat ook hierover een ernstig en doordacht debat wordt gehouden binnen deze Kamer. Vandaar mijn 3 vragen. Wat is de concrete vraag van de Verenigde Staten aan België en binnen welke termijn wil de regering hierop antwoorden? Tweede vraag, vragen ze enkel om de inzet van de F-16 of kunnen we ook op andere manieren de internationale coalitie helpen? En 3, zal er een voorafgaand debat georganiseerd worden binnen dit parlement? Staat uw regering hiervoor open? Ik dank u. Dank u, meneer Van der Put. Meneer de eerste minister. Merci, Monsieur le Président Châtelet. Encore une fois, ici, on est confronté à un débat qui est sérieux, qui est délicat et qui mérite effectivement que nous prenions le temps afin de prendre les meilleures décisions possibles, comme chacun a pu l'indiquer. Premier point de rappel, certains l'ont évoqué, mais nous sommes pour le moment dans une coopération avec les Pays-Bas, coopération dans le cadre de laquelle, en juillet de l'année passée, nous avions cédé le relais à 8 F-16 des Pays-Bas et comme M. Dallemagne l'a rappelé, nous assumons des missions de protection pour les F-16 en question. Et je rappelle également qu'il y a quelques mois, nous avons pris une décision au départ du gouvernement, il y a eu un débat au Parlement pour accompagner le porte-d'avions Charles de Gaulle avec la frégate Léopold qui est revenue vers la Belgique dans le courant du mois de janvier, il y a donc quelques semaines. C'est un premier point que je veux mentionner. Au mois de juillet 2016, il est prévu une rotation avec les Pays-Bas et à nouveau nos F-16 devraient reprendre un certain nombre d'actions. Et dans ce cadre-là, ça n'est pas une surprise effectivement, nous avons reçu il y a quelques jours un courrier émanant du secrétaire d'État à la Défense. Que demande le secrétaire d'État américain à la Défense? Il demande un élargissement du mandat donné à nos F-16 vers le territoire syrien et plus seulement sur le territoire irakien. Quelles sont les bases juridiques? Er zijn duidelijke vragen gesteld wat dit betreft. Dat is natuurlijk een belangrijk punt, want we moeten ook het juridische luik bekijken. Er zijn 2 belangrijke punten, heb ik de indruk, van eerste punt een resolutie van de VN van november 15 op initiatief van Frankrijk. Il s'agit d'une résolution qui donne un mandat pour combattre Daesh sur les territoires sur lequel Daesh a un contrôle, selon les termes de la résolution, premier point. Et certains évoquent également l'article 51 de la Charte des Nations Unies dans le cadre de la légitime défense. C'est le raisonnement que les Pays-Bas ont fait pour décider d'ores et déjà un élargissement du mandat sur le sol syrien. Et donc je réponds concrètement aux questions qui sont posées. Oui, le gouvernement, conformément à la Constitution, devra rapidement
Regardez comment il donne une réponse au courrier qui a été adressé par les États-Unis. Premier point. Nous aurons donc cette discussion au sein du gouvernement et une décision sera prise au sein du gouvernement conformément à la Constitution. Et puis oui, il doit y avoir un débat approfondi au Parlement. Il faut que les différents ministres puissent expliquer la strategie globale. Wat die betreft, nog een paar belangrijke punten. Ik heb altijd gedacht, ik heb altijd gepleit voor een strategie in het kader van welke, meneer Van der Malen, we trekken de lessen van het verleden. Libië is een zeer slecht voorbeeld. Ik deel de redenering. Dat betekent dat naast een militaire initiatief, naast een militaire actie, dat is noodzakelijk, dat is cruciaal ook een diplomatiek, een politiek redenering, een politieke strategie te voeren. En dat is wel de bedoeling in het kader van de VN onder de leiderschap van Staffan de Mistura in Genève. Er is een strategie, dat weten jullie, om een kans te geven voor een democratische transitie. Dat is een belangrijk punt. Dus militaire luik, diplomatieke en politieke strategie en ook een humanitaire steun. Een paar weken geleden was ik in Londen in het kader van een conferentie voor een humanitaire steun en daar ook, avec ministre Alexander De Croo, nous avons libéré 75 millions d'euros pour plus de soutien aux réfugiés. Option humanitaire, option politique, option militaire qui est délicate. Nous prendrons donc les décisions, nous assumons pleinement nos responsabilités. Enfin, un tout dernier point. J'ai entendu et écouté attentivement Monsieur Edebo, vos interpellations, vos interrogations. Oui, il y a un enjeu politique, il y a un enjeu géopolitique, c'est de cette région-là, au sud de l'Europe, qu'il y a une insécurité, une instabilité qui frappe des vies humaines. 130 morts il y a quelques semaines ou quelques mois au Bataclan à Paris, dans des stades de football, sur des terrasses. Et notre responsabilité comme Européens, c'est d'être solidaires dans des coalitions internationales pour défendre la sécurité chez nous et la stabilité aux frontières de l'Union européenne. Merci, monsieur le Premier ministre. Meneer Van de Put. Dank u, premier, voor uw duidelijke antwoorden. Wij zijn blij dat u bevestigt dat het parlementaire debat hierover zal gevoerd worden. En we moeten misschien in dat parlementaire debat ook verder durven denken om te bekijken welke andere instrumenten we kunnen aanreiken aan de internationale coalitie. Als we bijvoorbeeld kijken wat Duitsland of Canada doen vandaag, misschien moeten we daar ook over durven praten binnen dit parlement. Maar ondertussen moeten we de situatie in de regio blijven opvolgen op 3 vlakken. Op politiek-diplomatiek vlak. En het is opgevend dat het broze staakt het vuren nu al 5 dagen in de regio stand houdt. Dat bewijst toch dat het politieke, diplomatieke wel zijn vruchten afwerpt. Tweede, het humanitaire luik is zeer belangrijk en ook het militaire luik is belangrijk. Maar de uitbreiding van de actie, als u daarvoor zou kiezen, mag de politieke actie zeker niet vervangen. Voor onze partij moet de militaire uitbreiding zich versterkt worden. Die moet de humanitaire en ook de politieke acties versterken en aanvullen waar nodig. Dank u. Dank u, meneer Van de Put. Het incident is gesloten. Dank u, meneer de eerste minister.